Ja, dan is dat zakje, want dan vast in de Ik weet dat ik kan drukken. Hier zit de camera, daar heb mijn vinger nog zitten. Ik weet dat ik dit daar. Wij zijn van de Johannes de Kermisshow. En wij praten een heleboel Fries. En Dalton die man wie bijvoorbeeld best een gastzang. Winnen! 7-0! Het jaar of 4 Vitesse. 4-0! Dat is wat jammer, maar van de rest met we zitten die een goeie jong. Maar wat is de captain van die strijden? Hij is hier derde. Daar is Franke. JDKS.nl. Nou, ik weet het wel. En wij zijn dus van de Johannes JDKS.nl. Wat is de captain? MySpace.com JDKS.nl. JDKS.nl. Oh, we hebben fiets. Man. De Sapspeed.